Hij doet het niet goed. Ik ben wel live, maar Sander, ik ben al live hoor. Ben je live? Ja. Ik ga maar een afspraakje. Hè? Komt er wel aan? Oké. Okay. Nou ja. Kijk even wie er komt. Ik kan ook helemaal niet zien wie de kijkers zijn. Dat is even een proef hoor. Ook Carina kijken. We gaan zo even praten over de waarheid, of die bestaat. Ik en Sander. Dus dat komen. Even geduld. En Sander is koffie zetten. Dus ik ga even een beetje kijken of er nog wat. Geduld hoor. Sander, wat vinden jullie van de waarheid? Ik zou even vragen, bestaat er voor jullie een waarheid in het leven? Kunnen jullie dat eens vertellen? Misschien typen of zo? Of, Carina. Carina, bestaat er voor jou een waarheid in het leven? Want dan gaat ik en Sander gaan we het daar zo even over hebben. Wil je dat eens typen? Even zo neerzetten. Dat is het makkelijker praten strakjes. Leuk beeld. Wil je niks? Je eigen gevoel van wie je bent en je overtuiging hierover. Ja, dus in hoeverre is een waarheid van iemand anders belangrijk bijvoorbeeld? Wat vind je daarvan? Telt dat of kan je daar wat mee doen? Als ik bijvoorbeeld iets vertel nu en dat zou je geloven, is dat dan de waarheid of... overtuiging. Want uiteindelijk is de waarheid allemaal maar een overtuiging. Dat klopt. Even geduld, zo even tijd. Ja, wij hebben ook de tijd hoor, Carolien. Dus ik heb ook nog geen koffie, dus we wachten wel. Hier komt de koffie. Kijk, Sander met de koffie. Ja. Zo. Hallo allemaal, al vier kijkers. Ja, nee, we stonden net even buiten en denken van oké, okay, we gaan even praten over, bestaat er wel een waarheid? En je ziet dat bijvoorbeeld heel veel in discussies, dat je op Facebook, of ik heb dat ook, als ik wat post, dan krijg ik natuurlijk heel veel reacties. En iedereen schrijft dat vanuit zijn waarheid. En je krijgt daar ook een commentaar over van oké, okay, wat jij zegt is nu niet waar, want ik zie het zo. En daar zijn we allemaal eigenlijk heel de dag mee bezig. Van, ik zie het zo, ik zie het zo. Maar uiteindelijk, voor mij, ik weet niet hoe jij dat ziet, bestaat er geen waarheid in niks. Want ik heb het net met Sander over. Ik moet even denken van, hoe kan ik dat een beetje uit... wat kan ik zeggen bijvoorbeeld, omdat even... Als ik nu met jou zeg, oké, je hebt een waarheid en ik praat met jou. Dan, terwijl we praten... over het onderwerp zal jij anders over gaan denken. En dan zeggen, oké, dat kan dus ook zo zijn. Mm-hmm, dat zou kunnen. Ja, waardoor veel... de waarheid van 10 minuten geleden helemaal niet meer bestond. Ja, maar ik merk ook, wat ik zei al tegen jou, dat heel veel mensen juist niet kunnen omschakelen. Hun eigen waarheid zich daar zo aan vasthouden. Want dat is als het ware gewoon een conclusie. Je hebt een conclusie getrokken. Je hebt een overtuiging dat iets zo is. Ja. En daar ben je dan niet meer van af te brengen. Nee, en dat is iets bizars. Want op het moment als je dat dus doet, bijvoorbeeld de geloof... als ik in God geloof, is dat voor mij de waarheid. Dus op het moment als ik dus zeg tegen jou van... jij gelooft in God, dat geloof jij. Dan zeg ik nee, die God van jou bestaat niet. Dan ga jij dat ook verdedigen...
Want wat ik zeg is natuurlijk, ja, waar slaat het op? Ik ga jouw waarheid eigenlijk een beetje afkeuren, jouw geloof. Mm-hmm. En daarin komen volgens mij ook heel veel ruzies. Daarom kunnen we elkaar moeilijk begrijpen. Omdat we eigenlijk bezig zijn constant om de ander te overtuigen van onze waarheid. Terwijl die waarheid eigenlijk misschien helemaal niet bestaat. Het gaat nergens over, als het ware. En het moment als je dat niet loslaat, dat je dus open-minded wordt van oké, er bestaan meerdere geloven en er bestaat geen geloof. Ja. Dan kan je ook niet het geheel zien, geloof ik. Dan leer je niet meer. Omdat, ja. Het beperkt je. Omdat je, het beperkt je in je doen en laten, omdat je die conclusie al hebt getrokken. Dat jouw eigen waarheid is gewoon zoals het is. Mm-hmm. En er is niks anders meer mogelijk. Nee. Dus dat betekent dat je ook nooit openstaat voor de mening of de ideeën van anderen. Nee, dat kan je ook niet meer. Maar dat heb je vaak zelf niet door. En dat gebeurt in relaties. Patronen, normen en waarden, klopt. Dat zegt Katrina of Carina. Normen en waarden. Dus je hebt in een relatie, jij zegt dit, jij doet dit. Ja. Het gaat eigenlijk tegen mijn waarheid in. Mm-hmm. En dan ga ik boos worden op jou. En dan zeg ik, nou, wat jij nou zegt, dat is een klote opmerking en zo. Ja. En dan krijg je een rotgevoel van. Ga je verdedigen. Voel je misschien superklote van in een relatie. Maar wat die persoon zegt, hoef je niet aan te nemen. Het hoeft niet wat te doen. Je hoeft niet je afgekeurd te voelen. Of je hoeft je niet... al die gevoelens komen voort uit het niet... Niet of uit een soort van afgekeurd worden of zo, geloof ik. Ja, dat denk ik ook. Ja, ik moet soms ook even teruggrijpen van hoe was dat dan? Heb ik dat vroeger ook wel gehad? Want ik heb dat totaal niet nu, tegenwoordig. Ja, ik sta altijd open voor ieders mening. En ideeën van anderen vind ik juist ook heel interessant. Omdat ik dat ook weer naast mijn eigen waarheid of naast mijn eigen ideeën neerleg. Ik kijk daar op een heel open manier naartoe. Omdat het mij ook weer verder kan brengen. En dat maak je ook weer heel makkelijk in communicatie met jou. Dat je gewoon met jou ook kan praten. Ja. En dat wil niet zeggen dat ik me dan continu aanpas juist aan iemand anders. Maar meer dat ik ook met een stuk respect het verhaal van anderen aanhoor. Ik denk dat dat ook... Ja, een stukje respect is, maar en ook als je jezelf continu wil verdedigen, dat is ook iets wat vanuit je ego ontstaat, natuurlijk. En waar zou dat er komen? Kijk, ik zie het hier, kijk, Carina zegt, iemand niet in zijn haar waarde kunnen laten, waarheid van anderen ontkennen, omdat je zelf dit niet herkent. Daarin zeg ik, wat ik van mezelf merk, wie van ons twee laat de ander niet in zijn waarde? Vaak heb je dat niet door, want als ik dus... Tegen jou zeggen, even kijken hoe moet ik dit zeggen. Een waarde kunnen laten, waarheid van anderen ontkennen. Je doet eigenlijk, je bent een spiegel. Je doet tegen de ander zeggen, luister, jij laat me niet in mijn waarde. Maar daarmee laat jij de ander ook weer niet in zijn waarde. En die zal hetzelfde reageren als jou. Ja, precies. Dat is, in praten is dat best wel moeilijk, communicatie. Ja. Dus ik denk om zoveel mogelijk te leren is het heel belangrijk om... nergens een waarheid aan toe te kennen. Want op het moment dat je dat doet en je zegt van dat is de waarheid, dan leer je niet meer. Nee, gewoon geen conclusie ergens aan verbinden. Ja. Want dat zit in je overtuigingen. Je hebt ergens een conclusie, ergens heb je een overtuiging aangemaakt in je hoofd. En dat is dus een, als het ware afgeconcludeerd. En dat kan je dus ook niet meer veranderen of niet meer aanpassen. Tenzij je open staat voor nieuwe inzichten. Ja. Maar zolang je die overtuiging blijft houden met die eigenlijk een afgeconcludeerd iets. Ben je ook niet in staat om verder te kijken dan dat. Nee. Dat beperkt je dus ook gewoon in je mogelijkheden. Ja, en die overtuigingen komen heel vaak voor. Dus ik weet niet hoe jij dat ziet. Vanuit de jeugd. Dus je komt in de maatschappij en dit is, wordt je geleerd. 1 plus 1 is 2. En dat is de waarheid. En dat ben je allemaal gaan geloven. Mm-hmm. Maar het is natuurlijk helemaal niet waar. Ja, de waarheid voor het moment.
als je die waarheid erkent, moet je die van jezelf bijstellen. Al willen mensen vaak niet. Angst voor veranderingen. Ja, de waarheid. Als je de waarheid erkent, moet je die van jezelf bijstellen. En op dat moment, als je bij gaat stellen, ga je eigen waarde, je eigen waarheid in verloochenen als het ware. Een gevoel. Ja, maar verloochenen, dat. Maar dat is iets wat dus in je ego gebeurt. Hè? Want dat verloochenen, dat is natuurlijk niet in werkelijkheid. Het is niet vanuit je hart, zeg maar. Want die waarheid, als je gewoon open staat voor verandering en voor nieuwe inzichten, dan zul je jezelf nooit verloochenen. Omdat je jezelf ook toestaat om dingen anders te gaan zien. Omdat je zelf ook mag veranderen. Ja. Want je bent toch continu in ontwikkeling. Je hele leven lang. Ja. Je hoeft toch niet continu. Want als je niet verandert, blijf je continu altijd hetzelfde doen. Dan verandert er niets. Dan leer je niks in het leven. Nee. Tot je ooit eens erachter komt dat je denkt van, oh, what the fuck. Wat is mij gebeurd? Ik heb heel mijn leven dit gedaan. Ja, maar wat heb ik nu eigenlijk gedaan? En dan heb je uiteindelijk niks gedaan. Want dan ben je gewoon altijd maar hetzelfde gebleven. Ja. En als ik dan vraag aan jou van, want wat je nou net zei, moet ik even nadenken. Waar komt het vandaan dat we dus heel moeilijk, heel veel moeite hebben met de overtuiging los te laten, de waarheid los te laten, constant? Want het leven stelt zich constant bij. Ik bedoel, het is geen seconde hetzelfde. Vandaag schrijf ik dit en morgen schrijf ik dat. Misschien iets heel anders dan dat ik gisteren gezegd heb. En dan zeggen vaak mensen van, hé, hoe kan dat nou? Gisteren zei je nog dit. En nu zeg je dat. Ja. Dat komt omdat je bijstelt altijd. Ja, dat mensen zijn altijd op zoek naar zekerheid. Ja, zekerheid. Dus het is ook een angst om de controle los te laten. Omdat je niet weet waar er iets naartoe gaat. Mensen zijn van nature geneigd om gewoon echt controle te houden over hun leven. Ze willen gewoon alles in hokjes hebben. En netjes gestructureerd. Omdat ze dan weten waar ze aan toe zijn. Ja, maar waar de valkuil daarvan is dat je zoekt dus constant vastigheden, want dat functioneren, is mijn ervaring, een mens functioneert heel goed bij stabiliteit in werk, maar dat werk is vaak helemaal niet meer wat bij hun past. En toch houden ze dat, of in relaties. Ja, omdat dat toch de zekerheid geeft, je weet wat je hebt. Ja. En wat maakt ook dat dat zo belangrijk is. Je weet wat je hebt. Maar je weet eigenlijk niet wat je hebt. Want het andere zou je nooit weten. Mm-hmm. Ja, je moet het ook niet aan mij vragen. Want ik wil altijd veranderen. Ik ben eigenlijk wel iemand die heel wispelturig is. Okay. De ene dag is het die kant op. En de andere dag ga ik rechtsaf. En dan ga ik aan jou vragen. Nou Sander, we gaan volgend jaar gaan we samen een centrum opstarten. Zou je het doen of zou je het niet doen? Als je dat nu zou vragen, van volgend jaar gaan we dat opstarten. Wij gaan een centrum opstarten, en een groot centrum. Ja. Waarom zouden we het wel doen of waarom zouden we het niet doen? Het kan. Je weet dat de wetten, als je eenmaal begint, dat het zich manifesteert. Maar wat maakt dan het bijvoorbeeld niet zouden doen? Of is dat een angst? Want dan hou je weer aan het oude vast. Maar of het een angst is, dat weet ik niet te zeggen. Want ik heb zelf het idee, ik heb juist zoveel ideeën, dat ik juist zoek van, oké, wat kan ik nu het beste als eerste gaan oppakken? En niet dat ik alles tegelijk doe, want dat is ook niet effectief. Nee, dat herken ik wel. Want dan ben ik weer met het één bezig, dan denk ik van, hier ga ik me op focussen en dan het volgende moment zie ik weer dat. Of, je kan dit wel doen, of even een Facebook post plaatsen en dan intussen is mijn dag weer voorbij en dan heb ik toch niet gedaan wat ik van tevoren had in gedachten had. En is er ook geen balans? Nee, dus je hebt wel een balans nodig aan de ene kant en een bepaalde structuur, maar je moet je daar ook niet te veel aan vasthouden. Nee. Want dat weerhoud je ook weer in die flexibiliteit om in te spelen op wat er gebeurt of wat het universum je aanreikt. Ik zie het hier ook, lof tegenstrijdigheden. Ja, ik geloof dat je van tegenstrijdigheden alleen leert, omdat je het anders niet kan zien. Ik kan met jou praten en jij geeft mij gelijk op de dingen, maar dan leer ik niks. Ik krijg alleen maar te horen wat ik denk. Ja, maar heel veel mensen doen dat. Ja, natuurlijk. Die doen dat dan juist, die
die geven je dan gelijk, maar intussen... Wat leer je ervan? Want dat weet ik al. Dus juist het tegengestelde heb jij schijnbaar nodig om te leren om anders te gaan kijken. Ja. Wil je ervoor openstaan? Ja. Dat is natuurlijk wel de kunst. Ja. En dat kan ook zeer doen. Want je wordt geraakt in iets wat van jouw waarheid een beetje wordt... jouw waarheid wordt daarmee ook in twijfel getrokken. Mm-hmm. Daarom word je geraakt in iets. Ja. En dan ga je dat verdedigen, maar het is eigenlijk helemaal niet nodig. Nee. Waarom doen we dat? Tegenstrijdigheden in jezelf natuurlijk. Ja, Alcarina, dat zie ik wel als tegenstrijdigheden in jezelf. Dus je hebt een waarheid, een visie. En je wordt geraakt door iets wat daar haaks tegenover staat. En dat wil je wegstoppen. Want het klopt niet met jouw overtuiging en met jouw waarheid. En dat bedoel ik, dan zie je ook de echte waarheid, die al helemaal niet bestaat, die zie je niet meer. Omdat je dat gelooft. Mm-hmm. Heel apart. Of praat ik nou... Nee, ik herken wel wat je zegt. Ja, is het waarheid? Nou ja, dat is, ik herken het. Ja. En ik ga er ook niet tegen in. Dat zou ik niet durven. Waarom? Nee, dat zou ik niet. Ja, maar daar leer ik van, want als je er wel tegen in, ja, dan had ik ook niet. Maar goed, als er dingen zijn waarvan ik denk van, hé, dat zie ik anders, dan zou ik dat wel benoemen. Maar je doet dat wel vanuit respect voor elkaar. Je respecteert elkaars visie. En wat is, waarom krijg je dan ruzies als we dingen benoemen? Hoe dat ontstaat. Ja. Hoe kan het dat een mens, dus het moment als we juist die... Ja, omdat ze dan toch uiteindelijk hun eigen belang voorop stellen. Of zijn we bang om in onze kracht onze mening te zeggen? Wat wij vinden. Dat ook, ja. Waarom is misschien ook bang om te zeggen wat je echt vindt. Of wat je echt denkt, of wat je echt voelt. Want als mens zijn we heel... Met communicatie zijn we natuurlijk heel goed in het meepraten of ons aanpassen ongemerkt. En daarin vergeten we ook vanuit onze eigen waarheid te spreken. En dan komt de boodschap. Ja maar dat is dus niet vergeten. Dat is dan meer... jezelf daarvan afsluiten, van je eigen waarheid op dat moment. Ja, dat gebeurt heel snel. Ja, omdat je dat niet durft te laten zien. Het is moeilijk om je kwetsbaarheid te laten zien. Ja. Ook weer bang om afgekeurd te worden. Ik denk als je jong kind en je zou dat delen, zei ze, nou ben jij helemaal gek, weet je wel. Je hebt te luisteren en zo. Ja. Op dat moment word je misschien ook wel van jou... Daarom ga je misschien niet meer praten vanuit jouw waarheid en constant aanpassen. Mm-hmm. Carina moet er vandoor. Ja, mijn batterij is ook bijna leeg, dus ik geloof dat ik er ook zo vandoor. Ja. Maar dit was even wel een leuk stukje over de waarheid. Ja, wil je verder nog wat kwijt over de waarheid? Want je had voorop het al. Mijn verstand is waar. Het is morgen weer 100.000% anders. Nee, dus want je zat in de auto hier naartoe en je doet al een spraakbericht van... Nou, je moet even onthouden dat ik het over de waarheid wil hebben, hoor. Want dan moeten we eventjes een livestream over maken. Ja, de waarheid voor het moment. Voor het moment. Wat was dat toen op dat moment? Ja. Is dat in die tussentijd al veranderd? Dat is alweer veranderd natuurlijk. Omdat het leven nooit één hetzelfde richting is. Nee. Never. Maar dat willen mensen wel, maar het bestaat niet. Nee. En het brengt misschien ook wel weinig. Weet niet. Hoe mooi is het als je overal als kind nog... Een kind stond ook overal voor open. Zeggen, oh, dat is leuk, dat wil ik leren. Als je volwassen wordt, dan zeg je, nee. Dat gaan we niet leren, hoor. Dat is de waarheid niet. Mm-hmm. Zo zonde eigenlijk. Ja, maar het wordt kinderen al... eigenlijk afgenomen, hun fantasie. Als ze hun fantasie doen spreken, zeg maar, dan is het... Of als ze wensen hebben of grote dromen hebben, dan wordt het eigenlijk al door ouders of door omgeving wordt het afgedaan als van het is maar een droom. En weet je wat het mooiste is? Als je mensen hebt die dus niet in dromen geloven, die zullen altijd tegen jou zeggen, dat kan niet. En dat ga je misschien nog geloven ook. Ja. Maar het is het domste wat je kan doen. Van als je een droom hebt, moet je echt niet bij mensen zijn die niet in dromen hebben. Want die keuren alles af. Precies. Dus heb je dromen, ga dan op zoek naar mensen die bereikt hebben wat jij zelf wil bereiken. Ja, want alleen die dromen zijn daar gekomen. Die zijn daar gekomen, dus daar kun je van leren. En je kunt niet leren van mensen die daar niet voor openstaan. Nee. Want die zullen je alleen maar laag houden. Of klein die houden. Energie. Ja, laag in je energie. Of, je helemaal leeg. En die proberen je juist tegen te houden. 90% van de mensen die
niet in dromen geloven. Dat zijn de werknemers van degene die wel in dromen geloven. Mm-hmm. Dus ja. Ja. Maar ja, dat hebben ze natuurlijk niet door. Oké, nou, inderdaad. Wat is de waarheid, zegt Mirjam. Nou ja, die, ik zal het niet weten in ieder geval. Dus ik kan het jou nooit vertellen. De meeste is maar gewoon een lul... Lulkoek. Lulkoek. De waarheid is lulkoek. Oké. Okay. Oh, die batterij is leeg. De batterij van mij is leeg. En dat is de waarheid. Want dat zal je zo wel zien. En dat is de waarheid van dit moment. Dus... Ja, ik kan het niet anders maken. Leeg is leeg. Precies. Leeg is leeg. Dus dan... Nee, we vallen zo meteen wel uit. Ja. Maar dan is het te laat. Want voor hetzelfde word ik precies gebeld. Dus... Oké. Okay. Ik zeg doei. Doei. Ze blijven gewoon kijken. Ja, joh. Dus ik wil jouw gezicht zien. Ze blijven gewoon kijken, hero. Stel je voor dat wij nou hero nou niks gaan zeggen. Ja, alleen maar kijken. Dat, ik wil kijken of ze willen kijken. Dat is de waarheid voor dit moment natuurlijk. Maar wie gaat er nu zijn tijd aan besteden? Om naar ons te kijken. Om gewoon te kijken terwijl je niks zegt. Juist als klein meisje of kleine jongen opgegroeid zijn met ook veel mensen. Juist inderdaad. Heb jij toevallig een oplader of niet? Niet van een Samsung. Dan meen je dat? Nee. Ik heb een iPhone. Oh. Oh. Heb jij geen lader bij je? Nee. Maar we zouden niks zeggen. Nee, we gaan alleen even kijken. We vragen dit nog even lezen. Ik heb nog maar 4%. Ja? Een meisje, kleine jongen opgegroeid zijn met of door mensen die inderdaad hun eigen dromen niet hebben kunnen waarmaken. En dat overbrengen op jou. Ja. Maakt uiteindelijk hele sterke volwassenen die alsnog hun dromen wel maar maken. Even kijken hoor. Ja, okay. En dan juist als klein meisje of kleine jongen opgegroeid zijn met of door mensen die inderdaad hun eigen... Ja, niet waargemaakt hebben. Ja, ik heb dat ook die mensen wel om me heen gehad. Maar nou ja, doei.